Dus, situatieschets. We hebben een tankinstructeur, genaamd Ronnie. En dan komt er een vrouw op bezoek die nog nooit heeft getankt, genaamd Lisette. En de rest zullen ze zelf maar doen. Dag madame. Dag madame, goeiedag. Dag Vivian. Ronnie. Ja, zeker, ja zeker. Dit is Roy. Ik kan hem niet rijden. Kun je niet meer rijden dan? Maar zullen we een keer nat erin doen? Ja, ik denk dat uit. Of in een diesel? Het een diesel of een nat? Dat weet ik niet. Wacht, ik zal een keer rieten niet. Wacht even. Wacht, doe een keer dat klepje open. Ja, wacht, ik zal het een keer openen. Wacht, je moet allemaal je stuur van. En moet dan dat klepje doen hier en dan springt dat daar open. Ja, zie je madame? En dan kun je dat open doen. Kom ik je kijken? Ja? Ja, dat stinkt hè, dat stinkt hè. Ik weet het, wacht hè. Ik wacht hè, ik kan. Ja, dat is een diesel hè, dat is een diesel. Ik proef dat. Wacht hè, we rollen eerst een beetje. Oei. Madame, jij moet veel sneller komen, Wacht hè. Weet jij hoe je moet tanken? Nee hè, kijk, luister. Pak dat pistool dan. En dan stik je dat daarin. Ja? En dan knap je daar zo'n beetje van onderop. Ja. En als er niet uitkomt, moet je iets harder knijpen. Ja. Zie je, het begint te druppen. Je hebt nog iets harder? Ja. En dan kun je daar naar zien hoeveel dat je moet hebben betalen, hè? Ja. Zie je? Ja, hoeveel wil jij betalen, hè? Ik weet niet, dat ik een jaar door kan, hè? Hoeveel wil je betalen? Dat ik een jaar door kan, hè? Ja, hoeveel wil je betalen dan? Kijk, pak er een keer een talken op. Ja, wat €300? €300, dat is de goedkoopste. Zo goedkoop sta ik niet. Sorry hè. Ja, je hebt er nu al €37 ingestoken. Pak, omdat het verduurt, 45. 45 €, en dan kun je, ja, dankjewel. Ik ga nu een jaar rijden. Jij kunt een jaar rijden, maar dan moet je wel ergens anders spontaan niet. Weet je wat, oei. Je hebt dat pistool, ja jongens, je hebt dat pistool van de nas gepakt, maar ja, dat zal ook wel rijden. Dat gaat al wel rijden. Maar dan stap een keer terug in, Ik ga nu venster een keer schoonmaken, hier. Dan kun je beter dienen, of krijg geld als je naar venster staat, hè. Merci. Ja, allee, madame, goeiedag. Ja, madame.